Bij een brand aan de Lietse Jedden in Wiekel binnen van de morgen betiet 80 geiten aan de deur ontkam. De brand zorgde ervoor dat de square vol reek kwam te staan. Het vuur wat troch de boer zelfs ontdutsen doet er melken woer. Nou, er is brand geweest in de schuur, hierachter. Daar staan 80 geiten in. Daar hebben ze netjes geblust, eerst aan de binnenkant en toen aan de buitenkant. Kuilbult die in het betongedeelte zit, daar was broei in ontstaan. Vlammen in het hooi en ook in de schuur. De schuur is eerst geblust en toen de hooibult. En de hooibult is verder uitgereden. En aan de andere kant achter u is dat verder afgeblust. De brandwachtkorpsen van Sleert en Sint-Niek wien tigerap op het plak van de brand en konden vlug het vuur onder bedwang krijgen. Maar troch deze snelle actie is grutter leed voorkwam, want geiten redden bij een grutte brand is een hele uitdaging. Ja, die zijn heel lastig eruit te krijgen. En dan is er nog de vraag van waar moeten ze dan naartoe? En ze willen ook niet naar buiten, dus die moet je één voor één eruit dragen. Dus dat hoeft er gelukkig niet. En konden snel het vuur blussen en de rook uit de stal. Dus de geiten is verder niks overkomen.